Welkom bij Automobielbedrijf Vleersen. Deze nette Chevrolet Avalanche, bouwjaar 2003, Z71 uitvoering. Laden kun je zien. Mooi zwart van kleur. Stoere zijkant. Z71 wil zeggen dat is de terreinuitvoering. Dakdragers op het dak. Goede banden. De auto wordt afgeleverd met een onderhoudsbeurt en een nieuwe APK. De auto is bijzonder luxe uitgevoerd. Elektrische ramen, elektrische spiegels, stoelverwarming, volledig elektrisch verstelbare stoel. De stoel ziet u wat krakelé. Het is uiteraard geen nieuwe. LPG onderbouw. Stuurwiel, niet glad of dergelijke. Voorzien van een zonnedak. Kijkt u op onze website www.vanleersen.nl. Het is voorzien van een Prins LPG systeem. Heeft 196.000 kilometer gereden. Kilometer teller. Heeft een 6-disc wisselaar. Climate control. En heel veel opbergruimte. Leer interieur. En heel veel ruimte achterin. Ik zal het u laten zien. U ziet hier het fiscale schot. Dat staat er netjes in. Heel veel beenruimte. De auto is altijd netjes onderhouden. Bent u geïnteresseerd in een bedrijfswagen? Wilt u €50 per maand wegenbelasting betalen? Wilt u een hoop bergruimte hebben? Wilt u voor 65 cent per liter LPG tanken? Dan is dit uw auto. Met zijn 5,3 liter sterke V8 is deze auto onverwoestbaar. De auto is voorzien van een trekhaak. Heel veel ruimte achterin. Allemaal netjes. Deze delen kunt u eruit klappen. En het sluit allemaal zeer netjes. Bandenprofiel is zo goed als nieuw. Zoals ik al vermeldde, nieuwe APK en een onderhoudsbeurt. Komt u bij ons langs op de Oude Haagweg in Den Haag. We zijn er vanaf 1969 gespecialiseerd in Amerikaanse auto's. We hebben een eigen werkplaats waar we uw auto goed kunnen onderhouden en servicen. Ook voor financial lease kunt u mij vragen stellen. Ik ben Ante Vleersen en ik zie u graag bij ons in de showroom. Tot ziens.